Yo. Vandaag is een heel speciale dag. Ik heb een horloge gekocht. Wow, amazing. Dat betekent dus dat mijn video's nu op tijd zullen zijn. Eigenlijk niet. Ik heb een horloge om te kijken hoe laat het is. Amazing. Maar dus boys, voor we beginnen aan deze video zou ik zeggen, doe even duimpje omhoog. Want motivatie is de brandstof voor betere video's. Hoe betere video's, hoe blijer jullie zijn. Hoe blijer jullie zijn, hoe meer jullie naar reis zitten kijken. Let's go. Yo YouTube, Ace hier met vandaag een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag is een heel speciale dag. Vandaag heb ik erg veel zin om een video te maken. Het is de laatste tijd gewoon goed. En de laatste tijd is mijn motivatie op YouTube zo hoog dat ik vandaag speciaal voor jullie een van mijn all-time favorites ga spelen. En dat is niets minder dan Orcs Must Die. Het spel is geniaal op elk vlak. Dus jongens, ik ga jullie niet langer laten wachten. Let's go. Al deze cutscene herken ik nog van vroeger. Holy shit. De oude memories. Holy shit. Oké, maar dus, het is eigenlijk een third person castle defense game. Ik denk dat je het zo wel kan noemen. Als wij zo meteen beginnen, breken er uit deze deur allemaal orks. En wij hebben allerlei verschillende dingen om ons mee te verdedigen. En dat zijn dingen die automatisch orks gaan killen. Dus om te beginnen gaan wij denk ik gewoon met 3 zo. Ja, en dan kunnen wij hier wat traps zetten. En dan kunnen wij zo hier overal shit zetten die ook orks killen. Als ik het spel nog een beetje herinner, gaan we er nu al iets leuk van kunnen maken. Dus jongens, let's go! Daar komen ze, boys! Daar komen ze! Daar zijn ze dus. Dit zijn de orks. En nu zijn ze nog fucking traag. Maar ik ga dit level gewoon snel uitspelen. Dat we direct naar de moeilijkere levels kunnen. Boys, let's go! Ook met rechtermuisknop kan je special attack doen, denk ik. Jazeker, dat kan. Daar komen ze, boys. Eerste level is bijna gedaan. Plaatsen hier nog een paar zo dingen. Waarschijnlijk hebben jullie ook wel allemaal van die spellen die jullie vroeger erg veel speelden. En ik speelde vroeger ook heel veel games op Funny Games. Ik denk dat iedereen dat wel heeft gedaan. Als je dat niet hebt gedaan, dan... Wow, dan weet ik niet wat je in je jeugd hebt gedaan. Laat dus ook in de comments even weten welke all-time favorite oude games jij nog even moest spelen of zo. Misschien kan ik dan elke week zo 1 keer gewoon een oud spel spelen. Ik denk wel dat dat super nice zou zijn. Het tweede level is al iets moeilijker, want nu zijn er 2 deuren waaruit er orks ontsnappen. Dus eigenlijk 2 keer zoveel fun. Oké, zelf weet ik niet wat het is, maar ik heb nu een nieuwe spel en het is, weet ik veel, vampierenhanden en je kan er vampierenbollen mee schieten. Dus let's go, Lizard! Oké, we gaan gewoon een beetje snipen en kijken hoe goed we deze orks kunnen killen. Dus boys, ik hoop dat jullie genieten. Ik vind het spel echt leuk om te spelen. Het is niet zoals bij Call of Duty dat ik goed moest spelen om het leuk te vinden. Want in dit spel ben je gewoon altijd fucking nice. Oké, we gaan onze vampierenhanden eens uittesten. En holy shit, het is sterk. Je verandert er mana mee in health. En de mana is die blauwe bar die jullie daar bovenaan zien. Dus we zetten hier nog even een oranje flipperkast. Ik weet zelf de reden nog waarom ik dit spel ben beginnen spelen. Dan zijn daar nog mensen zijn die weten waarom. Want dan moet je echt een diehard YouTuber zijn. Want het is toch wel al pittig lang geleden. Vroeger was ik een erg grote fan van Project Minecraftia. En ik weet dat ze nu nog altijd bestaan. Maar vroeger, toen ze op hun server survival speelden, was een van mijn favoriete series op YouTube. En opeens begon Sam dit spel te spelen op zijn kanaal. En ik vond het spel zo super nice dat ik het ook heb gekocht. En toen is de verslaving begonnen, want ik vond het spel zo cool dat ik er gewoon alle extensies voor heb gekocht. Ik weet het nog als de dag van gisteren dat ik in de speelgoedwinkel was gaan kijken of dit spel op disc bestond. Maar dat bestond niet, want je kon dit spel alleen maar op Steam kopen. Wat best kut was, want mijn mama had geen creditcard. We zetten hier gewoon nog wat spike walls. Let's go. Ik ga even met mijn zwaardje spelen. Let's do this. Oepie. Dat zeker weten wat jullie vinden van dit spel. Als jullie het super nice vinden, wil ik er wel nog eens een video van maken. Want holy shit, ik vind het echt super leuk. Elk level krijg je ook een nieuwe spel. En deze keer is dat de Boom Barrel. Maar deze is gewoon super slecht. En elk level komt er ook iets speciaals bij. En deze keer is dat een nieuwe enemy. En er is een ork die een kruisboog heeft. En die zijn echt super irritant. We gaan ze allemaal killen, want we hebben Alchemist Sagils. En zoals jullie kunnen zien, staat mijn naam erin, want het zijn Acid Bomb.
Adams. Let's go! Hier zit er ook iets en dat is Boiling Acid. Dat is warme acid. Super nice! Deze map is gewoon speciaal voor mij gemaakt. Oké, ik weet niet wat ik hiermee moet doen. Ik ben het een beetje vergeten, maar we kunnen het altijd eens proberen. Dus daar komen de orks. Acid bombs! Super nice! Ze veranderen in skeletten. Oh, daar zijn ze, jongens. De archers. De archer orks. En ja, die zijn echt kut. Want ja, die zijn echt kut. Holy shit, boys. Die acid bombs zijn even nice als mij. Deze bow heeft ook een special attack. En dat is een paralyze shot. En daarmee kan je dus mensen stunnen. Zoals dit. Super nice. Oké, maar we gooien er nog een acid bomb op. Want dat is gewoon goed. Is de acid ding checken. Hoe werkt die shit? Werkt het goed? Kilt er veel? Ja, het kilt er wel aardig veel. Voor de mensen die het niet weten. Het is dat. Precies dit. Dat ik... Oh shit, ik ben weer aan dood. Holy shit. Dit is wat je moet beschermen. Dit is je hart of zo dan ook. Dus wij gaan nu een nieuwe ronde spelen. Let's go. Het is gewoon van fucking ver beginnen snipen. We gaan eens kijken hoeveel we kunnen pakken met een headshot. En waarschijnlijk geen. Want ik ben nooit goed geweest de headshots halen. En ja, ik kan het altijd gewoon eens proberen om gewoon headshots te halen. Oké, fuck die headshots. Ik neem gewoon mijn acid bombs en ik knal iedereen. Ik heb ook alweer 6k punten. Holy shit. Acid bombs, acid bombs. Ik heb de boiling acid nodig. Help me. Holy shit, het zijn er fucking veel. Let's go. Het spel is gewoon gemaakt voor mijn kanaal. Deze man leeft nog. Maar ik denk niet dat hij het lang gaat volhouden. Want we killen hem. Ja, nee. Ja, jammer. Super cool. Vinden jullie dit nu leuk om naar te kijken? Dan zeker even een duimpje omhoog. Want ik vind het echt super leuk om te spelen. En ik hoop dat jullie dat ook leuk vinden. Dus jongens, doe zeker een duimpje omhoog. Laat in de comments weten welke spellen jullie mij willen zien spelen. Oude spellen. En weet ik veel. Super nice. Ik ben Acid en ik zou zeggen bedankt om te kijken naar deze video. Vond je het nu leuk? Doe zeker even een duimpje omhoog. Smash die like en nog eens smash die like. Ik ben Acid en ik zou zeggen, jongens, morgen of overmorgen komt het Minecraft project 1 eraan. Ik hoop jullie stay tuned blijven voor dat. Dus ik ben Acid en ik zou zeggen, jongens, het is tijd om deze video af te sluiten. Ik ben Acid en ik zou zeggen adios. Adios, bitches.